een zware anorexia en zo en allerlei pillen. Maar we ene keer in de 6 ongesteld en zo, maar was zo aan. Nou, we hadden gek volk op dat doelbeeld wat hebben. Eén keer de mensverkeer zijn. Welke kus ik het meeste vast? Welke kus ik het meeste verlaat? Want wat willen ze zeggen? Ze willen broodje, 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 broodje. Ja, dat willen ze zeggen. Doe langs de vol. Ze kijken allemaal. Ga je denken met de ogen langzaam los. Broodje, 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 broodje. Langzaam naar de tanga, ja dat ging schoons. Vult zich opgelaten met deze uitverwende kont. Geef je dan een knap zijn, doe voor je neus. Maar wacht dat er net de kiekers in de blues. Karakter zit er in blues. Dat karakter zit er in blues. En de lasten alweer. Lopen, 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 lopen. Op dat houten planier, dat super vol. Ze kijken allemaal, en je denkt met ogen langzaam rond. Lopen, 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 lopen. Morgen ze op de vuursterie. De man met hem staat aan executie. Ons dokter, dat wordt een ster. Dat kind van ons brengt het ver. Dat kind van ons, dat brengt het ver. Dat kind van ons, dat brengt het ver. Dat kind van ons, dat brengt het ver. Geef je nog een knop zijn, wat van jouw roes. Waarom dat er met de kiekers in de blues. Karakter zit in de blues. Jouw karakter zit in de blues. En de lasten alweer. Lopen, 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 lopen. Op dat houten papier, met zoveel vol. Ze kijken allemaal, kan je denken met de ogen langzaam doen. Lopen, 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 lopen.